Het is donderdag 7 oktober, de day after. De dag na de grote beklimming. En vandaag is het tijd voor de grote finale. Met een aantal bijzondere gasten aan tafel, maar ook de bekendmaking van de voorlopige tussenstand van alle inspanning van deze toppers van Team Westland. Kortom, de grote finaleavond. We gaan beginnen. Ik zeg bonsoir Team Westland! Team Westland slaat de handen in één. Een lach omhoog, een traan vooruit. Team Westland helpt elkaar er doorheen. Een kei omhoog, een doel vooruit. Een kei omhoog, een doel vooruit. Team Westland op de Tourmalet. Wauw! Wat ga ik jullie missen na vandaag? Bij jullie ook. Ja, ongelooflijk. Heerlijk om jullie erbij te hebben. Je voelt een andere energie vanavond in de zaal, hè? Nou, we zien ze sowieso voor het eerst. Normaal staan we met de rug ernaartoe. Ja, ook wel eens leuk, hè? Dus dit sfeertje is ook top, maar de sfeer is top, ja. Hebben jullie vandaag genoeg inspiratie opgedaan voor het grote slotlied? Ja, ik denk dat wij de hele week heel veel inspiratie hebben opgedaan. Voor drie avondvullende programma's, denk ik. Nou, dan gaan we allemaal naar het theater als jullie daar weer optreden. Dan gaan we alles horen over jullie ervaringen. Ja. Goed, dames en heren. Ik zei het al, we gaan beginnen aan de grote finaleavond. De kleur is in dezelfde kleur als alle deelnemers hier. En voor mij is de grootste uitdaging om vanavond voor de eerste keer deze week een beetje normaal te gooien. Eens even kijken of dat gaat lukken. Ik ga proberen deze kant op te gooien. Komt-ie aan. En weer duikt iedereen opzij. Sandra. Ja. Wouter, ook goed. Wie pakt hem? Ad, ga staan. Hey Rob. Vertel even voor de kijkers thuis, wie ben je? Ad Olsthoorn. Hey Ad, ben jij klaar voor de grote finaleavond? Ik denk het wel, ja. Ik heb er lang genoeg op gewacht. Dus, Ja, wat verwacht je van vanavond? Een heel hoog bedrag. Echt waar? Ja. Je zet gelijk lekker hoog in. Ja, anderhalf jaar hebben we erover gedaan. Dus, Maar je weet wel dat het corona was, hè? Veel bedrijven moeilijk. Jawel, maar toch. Jij durft het wel aan. Denk het zo, ja, ik zeker weten. Ja. Nou, binnen nu en drie kwartier weten we het antwoord op de vraag hoe hoog het is. Dankjewel Ad en veel plezier vanavond. Ja, ja en Ad, ja, geef me even een applaus, Ad Olsthoorn. Je mag hem even bijhouden, Ad, want anders gaat het dadelijk weer mis, dan valt weer van alles naar beneden. Ja, Ad heeft alle vertrouwen in, ik uiteraard ook, maar hoe hoog het bedrag is, dat horen we straks. Eerst gaan we terug naar het begin van deze dag. En ik moet eerlijk zeggen, ik maakte me gisteravond een beetje zorgen. Want het was een lange, zware, intensieve dag. En Alfons ging zwaar vermoeid naar bed. Dus ik ben erg benieuwd hoe dat vanochtend is gegaan. Goedemorgen. Alfons zou eigenlijk een ontbijtje bij ons brengen. Maar op zijn leeftijd kan je wel eens slapen. Dus wij hebben het ontbijtje naar Alfons gebracht. Dat vraagt om een ontbijtje. Hey Fonsi. Oh no. Ik ga slapen. Ja. God trap mijn bedrijf. Kom je naar buiten? We hebben een lekker ontbijtje voor je. Dat weet je niet. Zeker wel. Dan ja. Ik gauw even wat fatsoenlijks aan trekken. Joh, hoe is het? Ja goed jongens, wat een verrassing. Nou hé, heb je lekker geslapen? Ja, ik heb heerlijk te lang, maar wel lekker. En hoe heb jij deze week beleefd? Ja, moet je nou zeggen joh, je bent een week in het paradijs geweest. Is toch geweldig? Ja. Toch mooi al die mensen met elkaar optrekken. Zo zou het in de samenleving moeten gaan. Geen gezeur, geen gezamen. Beetje met elkaar bezig zijn. Zelf ook nog boven geweest? Ja, met de auto. Ja. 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 Op die leeftijd misschien wel verstandig. Nou, op die leeftijd. Ik zou met heel veel pijn en heel veel moeite zou ik het misschien wel halen. Maar waarom zou je pijn doen als het niet hoeft? He? Dat is zeker waar. Toch? Dat is zeker waar. Nou. Hé, hoe zit het nou met dat sjaaltje? Was hij hem wel eens? Nou, nee. Als hij gaat kraken. Ik heb er één gehad, die is gebroken. Maar als hij... Pas als hij... Gezopen. Dat verhaal van dat sjaaltje was te goed. Nou ja, jongen, eet even mee zou ik zeggen. Goh, hey, dat plakje was ziet het trouwens uit. Nou, dan komt het mij om 7 uur klaar. Ja.
Zo'n avond worden dus. Ja, op deze manier is verslapen eigenlijk helemaal niet zo erg, hè? Gewoon een goed ontbijtje. Aan tafel vier bijzondere mannen. Luc, Louis, Arie en Gert-Jan. Of Gerrit. Dit is denk ik voor jullie de meest bijzondere plek, want dit is de plek waar jullie eigenlijk totaal niet willen zijn, hè? Klopt. Hoe voelen jullie op dit moment? Want jullie willen het liefst zoveel mogelijk achter de schermen staan. Ja, heel graag. Heel graag. Luc, hoe voelt het om hier te zitten? Ja, het is niet helemaal mijn ding. Helemaal niet zelfs. Ik ben graag lekker op de achtergrond bezig. Ja, dat geldt natuurlijk voor alle mannen hier aan tafel. Ja. Want voor de mensen thuis die jullie niet kennen, jullie zijn onderdeel van, laat ik het maar de bouwploeg noemen, mag ik het zo noemen. Dat is een harde kern van vrijwilligers die ongelooflijk veel werk verzetten. En die liefst, wat je zo mooi zegt, achter de schermen acteren. Maar wij dachten vanavond op deze grote finale avond, verdienen jullie het om letterlijk een podium te krijgen voor alle inspanningen die jullie doen. En dan zit je hier opeens, Arie. Ja, inderdaad. Ja, inderdaad, denkt hij. Hey Arie, hoe ben jij betrokken geraakt bij Team Westland? Ik moet zeggen. We zijn ook wel eens een keer in de Stronglijst geweest. Ik weet het, 2 keer. Zeker, ja, ken ik. Daar ben ik 2 keer mee geweest. En dan komt Jan Willem van der Meer tegen. En die zegt, joh, Team Westland gaat ook voor de rij beginnen. Dus zo, Beukertje mag best wel mee. Dus ik heb René gebeld. Hij zei, Arie, kom een keer langs en praat daarover. Nou, toen ben ik door de ballotagecommissie gegaan. Ja, is hij streng? Ja, ik geloof het wel. Ik geloof het wel. Maar ik ben er doorgerold. Ja, wat goed. Nou Gerrit, jij bent ook bij Team Westland betrokken geraakt. Wat voor taken doen jullie allemaal? Wat wij misschien niet altijd zien, maar wat er wel ongemerkt gebeurt. Maar niet veel hoor. Nou, dames en heren, bedankt voor dit leuke gesprek. Ja, nou, joh, het is van alles. Fietsen in laaien, fiets uithalen, stoel verzetten. Simpele dingen. Van hele, ja, maar jij noemt het simpel, maar die dingen zijn heel belangrijk deze week, hè? Ja. Want als het niet gebeurt, hebben de deelnemers een groot probleem natuurlijk. Ja. Louis, wat vind jij nu het leukste aan deze week? Ja, we zullen het er over hebben. Te veel, wou je zeggen. Ja. Eigenlijk is alles leuk. Ja. Maar als je dan een beetje inzoomt op die week, is er dan een moment dat je denkt van, nou, dat is wel een moment waar ik zelf het meeste bij heb of waar ik het meeste bij voel. Als je boven die berg staat, dat is het toch het ultieme, denk ik. En wat gebeurt er dan met jou als je daar staat? Het is het mooiste om te zien dat die deelnemers binnenkomen, dat je daar eigenlijk weer een jaar naartoe groeit. En dan komt alles samen? Dan komt alles samen, ja. Ja. Nou. Hey Luc, jullie werken, nou, ik hoor het al een beetje van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat, heel veel achter de schermen. Ik zie jullie eigenlijk alleen maar rennen en vliegen, tillen, sjouwen. Mm-hmm. Is er dan ook nog wel tijd om zelf een beetje te genieten? S'avonds. Je buurman niet, ja, zeker wel. S'avonds. S'avonds. Ja, dat mag natuurlijk ook, hè? Natuurlijk, af en toe pak je echt wel een momentje en... wat de mensen tegen je zeggen, dat doet ook al heel veel met je. Ja. Is het helemaal niet echt dat ik heel dag aan het werk ben. Ja. Die waardering, die krijg je in ieder geval genoeg van de mensen terug. Ja. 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 Nu is het vandaag hier gelukkig mooi weer geweest. Ik heb de temperatuur niet gemeten, maar ik zag zelfs mensen bij het zwembad liggen. Ja. En jullie dachten, weet je wat, om die deelnemers nog een beetje extra in het zonnetje te zetten, organiseren wij een barbecue. Ja. Ik heb jullie zien staan en ik had al diep respect voor jullie. Maar toen jullie boven die hete plaat stonden, kreeg ik nog meer respect. Je bent er zelfs bruin van geworden, Louis. Ja. Ja. Smezeltjes, hè? Smezeltjes, dat is het grote geheim. Ja. Nou, gisteren op de berg. Mooi weer. Allemaal verkleurd. Ja. Ja, ik kan er heel groot zijn. Hey, tot slot, mannen. Dit is de jubileumeditie, 5 jaar Team Westland. Wat is voor jullie twee het mooiste moment geweest afgelopen week? Ja, gisteren de berg. Ja? Ja. En waarom dan de berg? Wat maakt dat? Ja, als ik die mensen zie die bij het monument komen, dan moet ik zelf heel hard gaan slikken. En liefst doorrijden, want anders ga ik ook zelfs een keer. Ja, maar dat mag hè, deze week. Ja, hier. Week. Ja. En daarna weer lachen. Kijk, ja, dat is het mooie. Hè? Het is letterlijk een week met een lach en een traan. Ja. Hey, wat verwachten jullie van vanavond? Wat gaat het vanavond worden? Ik vind het moeilijk. Ik weet het niet. Nee. Wat jij zegt, het is slechte tijden geweest. Ook bedrijven die heel goed gedraaid hebben, weer positieve kant. Het kan alle kanten op. Ja, ja. We gaan het zien. Ik vind het fijn dat jullie letterlijk een podium hebben kunnen geven, want ik vind jullie echt de helden van hier. En met jullie natuurlijk alle andere mannen die ook bij de bouwploeg horen, laat ik dat wel even duidelijk stellen. Want jullie zorgen ervoor dat alles tot in de punch perfect verzorgd is. En ik weet zeker dat als ik jullie ga bedanken, dat jullie een enorm groot applaus krijgen van alle deelnemers hier in de zaal. De mannen van de bouwploeg! Dank je wel. Ja. Goed gedaan, mannen. Dank je wel. We gaan snel door naar Alfons, want die staat voor de laatste keer ergens in de zaal. En ik ben benieuwd, Alfons, bij wie jij terecht bent gekomen. Ja, Rob, het gaat een beetje lijken op een aflevering van Kommer en Kwel, want Erik ga je staan. Erik Kale,
die trok vanmorgen de stoute schoenen aan en die dacht, ik ga mountainbiken. Ja. Mooie sport, hè? Het was een fantastische sport. Het is een fantastische sport. En wat is er gebeurd, Erik? Ja, ik had een beetje gladde bandjes, een mooie huurvis, ja, derailleurtje deed het niet. En ik ben uiteindelijk het ravijn ingestort. Een Van Essie. Ja. Echt een Wim Van Essie. En Wim Van Essie. Echt, maar hij deed het nog, hè? Ja. Maar het is geen nee, het is geen. Nee, Wim Van Essie had er een. Helemaal onder de scheur. Ja, die is inmiddels redelijk hersteld. Laat eens even kijken. Zet hem eens even op de stoel. Ja, laat eens even zien, de schade. Nou jongens, kijken, is allemaal schrammen. Ja, jongens, pure emotie op de berg. Maar ja, ik wens je een spoedig herstel. Dankjewel, ik zal het nodig hebben. Ja, dat geloof ik ook. Ja, en dan gisteren waren er ook emoties. En die waren van een hele andere aard dan die van Erik. En dat vond plaats op de top van de Tourmalet. En daar hebben we een mooie impressie van. Rob, laat maar zien. Waarom ben jij vandaag omhoog gefietst, Toon? Voor mijn moeder en voor mijn vader. Dus mijn moeder is eraan overleden. Mijn vader heeft het nu. Dus daar doe je het voor. En hoe vaak heb je aan zijn gedachten onderweg? Tot laatste stuk wel een paar keer. Maar ja. Goed, hè? Ik ben heel verbaasd. Ja, hartstikke. Maar 12 uur. Het doet wel pijn. Ja, dat geloof ik. En dat was nodig. Dus. Waar zag je het meest erop? Tegen het hardlopen of dadelijk tegen het fietsen? Dadelijk tegen de steen neerleggen. Ja. Op de fiets neem ik de steen mee. En mijn vrouw is 2 jaar geleden overleden en dan. Kut. Je komt boven en het lijkt net of je maar een paar honderd meter hebt gelopen. Je bent ook helemaal fit. Nou, dat lijkt zo, maar dat is niet zo. Nee. Hoe was het? Zwaar. Ja. Veel tegen. En wat maakt het zo zwaar voor je? Dat ik last van mijn lichaam heb. En daarvoor kijk je dan toch op. Ik ben daar. Wilskracht boven gekomen. Weer, heerlijk weer. Ja, zonder je dochter, hè? Dat anders zou ik niet boven gekomen. Nou, dus, ze heeft u er doorheen geholpen. Respect. Ja. Respect. Diep respect. Ja, zei gisteren Annabel, ik kijk er enorm naar uit om samen met mijn vader naar boven te lopen. Hoe was het vandaag? Ja, het was echt heel gaaf en het ging me eigenlijk best af. Ik ben samen met mijn vader lekker in het tempo van mijn vader. Dus dan komt het goed. Wat is nou voor jullie het meest speciale moment onderweg? Nou ja, toch wat monument. Weet je wel, daar sta je toch. En ja, weet je wel waar je voor strijdt? Ja, weet je, en ja, we geven niet op, staat, hè, dus dat doen we ook niet. Dus, en het is moeilijk, maar ja, weet je, zonder die instelling kom je er niet. Dus daar hou ik aan vol. En ja, het is rot, maar ja, weet je, we moeten verder.
Wat is dit een mooi plaatje. Oh, geweldig man. Maar die berg is veel hoger dan vorige keer. Ze hebben hem echt verhoogd. Ze hebben hem verlengd, hè? Ja. Verlengd en verhoogd. Ja, maar geweldig. Ja, we zijn er. Ja, top. Wat maakte dat die berg dit jaar voor jou zwaarder was dan vorige keer? Ja, ik denk toch dat je emoties in je rugzakje hebt zitten. Ja. En ja, de dag gisteravond was al zwaar. Mooi, maar zwaar. En nu, ja, weet je, hij zit constant in je hoofd. Hij gaat constant mee. Dat. Maar we zijn er. We hebben het gewoon godverdomme geflikt. En dichterbij kunnen we niet komen, Rob. Dichterbij hem kunnen we niet komen. Dichterbij kunnen we niet komen, dus... En dat voelt wij ook. Ja, zeker. We could be ja, joh. Dit is zoals. En nou gaan we het leven vieren. Zo is dat. En nu gaan we inderdaad het leven vieren. Dat is mooi gezegd, Gerald. Wat een emotie komen daar samen op die berg, hè? Ik blijf kippenvel krijgen als ik dit zie. Hoe is dat bij jou, Miranda, Kester? Zeker, bij mij ook. Ja, hè? Ja. Jij bent een van de deelnemers. Fijn dat je bij mij aan tafel zit. Linus Winkels vanuit de Goede Doelencommissie. En Jan-Willem Dekker, deelnemer, maar ook arts. En met jullie wil ik het heel graag hebben over het geld. Want vanavond gaan we bekendmaken wat de voorlopige tussenstand is van Team Westland 2021. Mm-hmm. Maar het is denk ik goed om even te vertellen hoe dat geld binnenkomt, hoe er volgens naar gekeken wordt en wat er vervolgens mee gebeurt. Dus ik wil graag met jou beginnen, Miranda, want jij bent een van de deelnemers en jullie worden uitgedaagd om naast die enorme sportieve prestatie ook €1500 sponsorgeld in te brengen. En dan moet je creatief aan de slag gaan. Hoe hebben jullie dat gedaan? Ik ben dit jaar en vorig jaar ook lid geweest van de scholenwerkgroep. En met een aantal mensen, met z'n achter waren we dit jaar, gaan we dus proberen wat scholen enthousiast te maken voor een project op school. En dat is ook dit jaar weer goed gelukt. Fantastisch. Hoeveel scholen hebben er mee gedaan? Er hebben 6 scholen meegedaan, 4 basisscholen en 2 scholen voortgezet onderwijs. Maar dat betekent dus dat jullie ook vooral de jongeren in beweging krijgen en dus warm maken voor Team Westland. Zeker, ja. Dat is echt heel erg mooi om binnen de school ook te komen en de kinderen enthousiast te maken voor Team Westland. En hoe reageren die kinderen dan als jullie je verhaal vertellen over Team Westland? Nou, het is echt heel mooi. Als we een school enthousiast hebben, dan gaan we inderdaad ook bij alle groepen van groep 1 tot en met 8 langs in de klasse. Dan nemen we foto's mee en filmpjes en dan laten we alles zien. En dan vertellen we een mooi verhaal over onze ervaringen op de berg. En we vertellen natuurlijk ook wat Team Westland is en wat het doet. En we proberen ze een beetje warm te maken. En het mooie is al op dat moment ook dat er eigenlijk ook wel kinderen natuurlijk zijn die al met de ziekte kanker geconfronteerd worden. Dus dan komen zij ook al met hun verhaal. Dus later wordt er in de klas ook vaak nog wel wat over doorgepraat. En de kinderen krijgen dan aan het eind krijgen ze van ons een envelop en dan gaan zij op pad. Ja. En dan gaan ze, Je brengt ze niet alleen letterlijk in beweging, je maakt ze ook echt klaar voor de toekomst. Misschien wel voor Team Westland. Zeker, dat zou zomaar kunnen. Ze weten alvast wel wat het is. Ja, inderdaad. Heb je als je in die klasse keek gedacht van nou, je zou er zomaar eens een paar toekomstige deelnemers tussen kunnen zitten? Ja, het is altijd wel leuk, want wij geven ze dan enveloppen mee. En als ze terugkomen, als wij dan 2 weken later komen om de sponsoractie met ze te doen, dan gaan ze dus hardlopen rondom de school of door de school of over luchtkussens heen. En dan komen ze al aanrennen en dan zeggen ze, kijk eens, ik heb getraind en ik heb geen schoenen bij me en ik heb mijn sportbroek aan. Dus wat dat betreft is dat inderdaad wel heel leuk dat ze er helemaal klaar voor zijn. Ja, dat sportieve zit er dus al goed in. Zeker. Oké, maar ik zei het net al, €1500 is de uitdaging per deelnemer. Mm-hmm. Wil je met ons delen hoeveel jullie scholenactie totaal heeft opgebracht? Onze scholenactie heeft ruim €45.000 opgebracht. Wauw! Ja. Ongelooflijk. Mooi, en dat is ook een mooi. Hè? Jullie worden uitgedaagd om per persoon €1500 mee te nemen. Jullie denken, weet je wat, we gaan heel die school in beweging brengen. En we doen er gewoon een klein bedragje bij. Fantastisch. Fijn, hè? Hartstikke mooi. Jeetje, zeker. Ik krijg steeds meer zin in het bekendmaken van die tussenstanden. Ja. Dit soort bedragen hoor.
Maar goed, het geld is binnen. En dat geldt natuurlijk niet alleen voor jou, want jij staat symbool natuurlijk voor alle deelnemers die mooie acties hebben gevoerd. Mm-hmm. En ontzettend veel verschillende creatieve acties zijn er voorbij gekomen. En dan komt dat geld naar de rekening van Team Westland. En het is natuurlijk belangrijk dat er daar een aantal mensen zijn die daar kritisch naar kijken, die er wat van vinden en die dus ook voor zorgen dat het geld op de juiste plaats terechtkomt. En dan kom ik bij jou, Linda. Ja, dan komen ze. Want dat is jouw taak binnen Team Westland, binnen de Goede Doelencommissie. Ja. Hoe gaan jullie daarmee om met al die mooie bedragen die binnenkomen? Nou ja, uiteindelijk begint het bij ons bij de aanvraag. Ja, wij hebben in de statuten uiteindelijk toen we hierheen gingen omgezet het feit dat wij het geld lokaal gaan inzetten. Dus dat betekent dat we het in de ziekenhuizen om ons heen gaan gebruiken. Weliswaar proberen we het deelnemen gericht te doen. Zodoende komen we ook nog wel eens in het LUMC terecht. Mm-hmm. Maar eigenlijk gaat het om het feit dat wij graag de zorg willen verbeteren voor de Westlandse mensen. Waardoor dat kind wat hard ging lopen en dat tientje van zijn opa gekregen heeft. En opa komt in het ziekenhuis terecht, de zorg gaat krijgen. Die wij graag willen bieden tegen kanker. Ja, het wordt dus echt heel lokaal ingericht. Ja. Maar betekent het dan dat iedere lokale aanvraag van welk ziekenhuis dan ook, dat die gelijk gehonoreerd wordt? Nee, wij zitten in een strenge commissie. Ik zit in een groep van 7 personen. En iedere aanvraag wordt echt wel daadwerkelijk met z'n allen behandeld. Zodra we een idee hebben, gaat een van de artsen die in mijn groep zit, gaat contact opnemen met de desbetreffende arts voor meer uitleg. Hebben we daar echt oren naar en worden die uitgenodigd? En dan gaan wij ook in de groep de artsen aanhoren, waar willen jullie het geld voor gaan gebruiken? Uiteindelijk gaan wij daar weer een nachtje over slapen, daar wordt weer over vergaderd. En uiteindelijk gaan wij de desbetreffende arts aangeven, wij gaan jullie sponsoren, maar wij zullen nooit een bedrag noemen. Want uiteindelijk weten we ook niet wat er opgehaald gaat worden. Nee, dus jullie doen een soort eerste toezegging en later wordt het bedrag pas ingevuld. Ja, dus wij hebben nu voor komend seizoen een aantal toezeggingen gedaan. Maar ja, het kan zomaar zijn dat we nog aan de bak mogen. Ja, maar goed, als je dit soort bedragen hoort, denk je, dan kan in ieder geval, die arts kan ik gelukkig misschien maken misschien. Ja, absoluut. Nee, dat is in menig ziekenhuizen zijn wij, Team Westland, een vergaderpunt onder oncologiegebied. Ja, maar nu zie ik soms hele mooie bedragen, echt hele grote mooie bedragen voorbij komen. En dat komt straks bij jou, Jan-Willem. Die worden gedoneerd aan een ziekenhuis om bijvoorbeeld onderzoek te doen of voor de aanschaf van een machine. Maar dan denk ik wel eens van dat geld wordt overgedragen en hebben we dan nog een soort van controle daarop? Houden we dat in de gaten? Nou, voor wat betreft een apparaat is dat heel duidelijk, dat is zichtbaar. Ja. Maar voor wat betreft een onderzoek, daar hebben wij, we stellen voor ieder bedrag wat we beschikking stellen of wat sponsoren, daar gaat een contract aan vast. Daar worden termijnen in genoemd voor betalingen, dus het wordt niet in zijn geheel overgedragen. Dat betekent dat wij, wanneer er een volgende termijn komt, wij graag een terugkoppeling willen van de desbetreffende arts. En zo hebben wij dat ook bij Jan-Willem gedaan. En dan op een gegeven moment, als wij dan toch de terugkoppeling, toch wel bedachten, joh, hoe zit het er nou mee? Want wij vinden het toch anders en we hadden het anders verwacht. Ja. Gaan we in gesprek weer met de arts, voordat we daadwerkelijk weer een volgende termijn doen. Zo zijn wij ook nog best bezig met onderzoeken van 2 jaar geleden. Ondanks de corona is er in het LUMC, mochten er geen andere artsen van andere ziekenhuizen terecht. Dus daar zijn dat onderzoeken stopgezet. Maar uiteindelijk, we willen graag een terugkoppeling. En dan gaat er een volgende betaling uit. En dat vinden de artsen ook echt heel fijn hoor. Want ze willen heel graag laten zien, zover zijn wij al in ons traject. En ze vinden het ook fijn om daar een stukje controle in te hebben. Ja, maar en die controle ook. Hebben jullie dus in ieder geval. Ja. We weten zeker dat het geld goed terechtkomt. Ja. En dan komt het bijvoorbeeld bij jou terecht, Jan-Willem Dekker. Je bent arts in het René de Graaf gasthuis. Ja. Klopt het dat die ballotagecommissie zo streng is van Linda? Ze zijn heel streng en we vinden het natuurlijk fantastisch dat we een bijdrage krijgen. Kijk, je moet je voorstellen dat wetenschappelijk onderzoek, dat kost heel veel tijd en heel veel geld. En dat komt eigenlijk vooral omdat bij wetenschappelijk onderzoek draait om wetenschappelijk bewijs. En het vergaren van het bewijs, dat is ingewikkeld. En als bijvoorbeeld een nieuwe behandeling is die je zou willen invoeren, dan kan die pas ingevoerd worden als daar wetenschappelijk bewijs voor is. Dus het gaat in die zin met wetenschappelijk onderzoek soms nog verder dan de regio. Als we een studie doen en we hebben een bepaald bewijs gevonden, dan kan zo'n behandeling ook geïmplementeerd worden, ingevoerd worden in andere ziekenhuizen. Zelfs over de hele wereld, als het een onderzoek is dat baanbrekend is. Ja, dus je begint lokaal, wellicht kan het wereldwijd impact hebben op de verbetering van de ziekte. Ja, dus het gekke is al dat wetenschappelijk onderzoek dus zo duur is, maar dat komt omdat het bewijs verkrijgen zo ingewikkeld is. Ja. En hoe belangrijk is het voor jou als arts en voor jullie als ziekenhuis om dit soort donaties van Team Westland te krijgen? Nou ja, ontzettend belangrijk. Kijk, wij zijn allemaal heel gepassioneerd over ons werk.
En ook wetenschappelijk onderzoek, dat doe ik in ieder geval met ontzettend veel plezier en overgave. En nogmaals, dat kan niet zonder een goede sponsoring. En Team Westland is daar heel genereus in geweest voor ons. Ja, en wetenschappelijk onderzoek is natuurlijk heel belangrijk. Maar gaan we daarmee ook echt het verschil maken? Gaan we daarmee uiteindelijk een grote stap zetten om die verschrikkelijke ziekte voor eens en voor altijd de wereld uit te helpen? Voor sommige onderzoeken komt dat in die richting. Mijn eigen onderzoek gaat wel over darmkankerpatiënten. Maar gaat met name over... Kijk, het probleem is eigenlijk dat de impact van een operatie ook heel groot is. En dat er sommige, met name kwetsbare en oudere patiënten, die impact eigenlijk niet zo goed aankunnen. Kijk, en hier in de zaal weet iedereen dat je moet trainen om de Tourmalin goed op te komen. Maar een operatie is ook een enorme aanslag op je gestel. En wij hebben de simpele gedachte gehad, à la Team Westland, we moeten gewoon die mensen die juist kwetsbaar zijn, die moeten we gaan trainen voor de operatie, zodat ze niet alleen de operatie beter doorkomen, maar een betere kwaliteit van leven na afloop hebben en sneller weer de ouder zijn. Ja, ook een sneller herstel dus. Ja, ja. En dat, daarvoor hebben wij de BABOP-studie opgericht, hè, die geïnspireerd op Team Westland eigenlijk beter bovenop heet. Mm-hmm. Waarin we dat doen. En we hadden in Delft al enige ervaring met het trainen van kwetsbare oudere patiënten die een darmkankeroperatie moest ondergaan. Maar dat was te weinig om daar wetenschappelijk bewijs voor te krijgen. Dus wat we nu doen is eigenlijk die studie in de hele regio, in 7 ziekenhuizen in onze regio invoeren. En wat we hopen is dat we dan een groep patiënten hebben, die groter is, zodat we dat wetenschappelijk bewijs kunnen leveren. En als we dat dan kunnen publiceren in een wetenschappelijk tijdschrift, dan is dat iets wat in de hele wereld ingevoerd zou kunnen worden. En op die manier kan Team Westland dus eigenlijk bijdragen aan een betere wereldwijde overleving van mensen met kanker wereldwijd. Wat mooi. Tot slot, heel in het kort, hoe heb jij deze week, want dat vind ik ook mooi dat je dan zegt, weet je wat, we krijgen niet alleen geld, maar ik wil me ook aansluiten bij Team Westland. Hoe heb jij dat deze week als deelnemer ervaren? Ja, dat was fantastisch. Ik was al heel snel gegrepen door het Team Westland virus, dus ik dacht, daar moet je bij zijn. En ik vond het fantastisch. Ik ben heel trots dat ik nu als deelnemer ook de Tourmalet opgefietst ben. Ja. Ja. Deel die mooie verhalen met al je collega's en blijf vooral de belangrijke en mooie dingen doen die jullie doen. En laten wij met elkaar hopelijk heel veel geld inzamelen. Het wordt in ieder geval goed en kritisch beoordeeld, daar ben ik blij om. En op die manier kunnen we, mede dankzij jullie, uiteindelijk het verschil gaan maken in de bestrijding van de ziekte kanker. Dank jullie wel. Groot applaus voor Miranda, Linda en Jan-Willem Dekker. En ik zei het al, we vieren vandaag het leven. Het was gisteren ook uiteindelijk een feestje op de top van de berg. Want vanaf hier, het monument, wordt uw traan een lach. En uiteindelijk, als die overwinning helemaal is, dan komt die lach er ook. En er wordt uiteindelijk ook het leven gevierd. En kijk maar eens hoe dat er dan uitziet. Helemaal geweldig. Laatste stuk ook heerlijk. En lekker makkelijk lopen. Echt fijn gehad. Begin viel er tegen, maar na dat liep het als een kogel. Toppie. Echt top. Goed, heel goed. Ja, even geëmotioneerd. Maar dat maakt niet uit. Dat hebben we nodig. Hoe vaak heb je rollercoaster gezongen onderweg naar boven? Heel veel. Heel veel op mijn oortje. Constant herhaald. En veel gebeld met Theo. Veel gebeld met Thuisfront. Live gegaan op Facebook. Ik liep heel makkelijk. Of ik gedragen werd, weet ik niet. Het is wel zwaar, maar heel blij dat ik er ben. Heel blij. Bye. Ik geef je een extra knuffel. Goed gedaan.
schitterend ervaring. Ja. Echt. Schitterend weer. Ongelooflijk. Niet te vertellen. Die gaan we toch niet vertellen, hè? Dat jullie nu voor de tweede keer mogen zijn. Ja, anderhalf. Maar ja, wel zeker. Tuurlijk. Top. Heerlijk. Voor mij wie heeft wie verleid om nog een keer te gaan? Allebei elkaar. Dat is samen. Allebei elkaar. Ja. Nee, top. Top. Mooi. Echt een mooie loop geweest. En, maar het is nou wel goed zo. De cirkel is rond. Helemaal rond. Ik ben altijd overal de laatste. Ik kom altijd te laat op iedere feestje. Ja, nou ook als laatste. Ja, dat is dan maar zo. Dat hoort bij mij. Wegloos kwartiertje heb ik altijd. Nou ja, dat nu ook maar. Pas helemaal. Hey, dank je. Fantastisch. Dit kan volgens mij alleen Tim Westhout voor elkaar op de Tourmalet. Dirk, wat denk jij als je dit ziet? Ja, dit is onbeschrijfelijk. Dit moet je hem zelf meemaken. Je kan het wel overbrengen, maar dat hoor je de hele tijd zeggen van de mensen ook. Hier moet je gewoon naartoe om de beleving mee te maken. En als je dan ziet wat er aan de hand is. Kijk, zelf hebben we het nog ineens zo heel erg in de gaten als je eromheen aan het rijden bent en alles. Dan denk je, maar dan kom je over die streep heen en denk je, allemachtig, wat is hier weer aan de hand? En dat het gebeurt gewoon, hè? Geweldig. Ja. Wat een prachtige groep mensen. Kijk, dat is mooi als de voorzitter dat zegt. En helemaal terecht, want het is echt mooi, hè? Van een traan naar een lach en het kan allemaal samenkomen. Het leven werd daar echt gevierd gisteren. Ja. Dirk en René, ik had jullie zondag in de eerste uitzending aan tafel. Toen keken we uit naar de jubileumeditie, 5 jaar Team West op de Tourmalet. Toen vroeg ik aan jullie, wat verwachten jullie? En toen zei je van, nou vragen we donderdag nog maar eens een keer. Dus bij deze René, hoe kijk jij terug op deze week van Team Westland op de Tourmalet? Ja, eigenlijk is het te veel om te vertellen. Ik vond het echt werkelijk waar fantastisch. Het was anders dan andere keer. Daar hadden we bewust voor gekozen om dingen anders te doen. Deze talkshow, de logistieke verplaatsingen met fietsen en met wandelen. En het is een enorme puzzel geweest. Maar als je dan ziet dat alle kwartjes de hele week de goede kant op vallen. Op de juiste momenten, mooi weer, op de momenten dat het niet nodig was, viel er een druppeltje regen. En als je dan ziet wat er dan gisteren gebeurt op die berg. Ja, weet je, ik ben als laatste gestart en ik probeer altijd iedereen uit te zwaaien. En dan ga je de mensen, de wandelaars inhalen en een paar fietsers inhalen en dan zwaaien. En dan kijk je hoe blij al die mensen zijn. En als je dan boven het feest ziet, ik kan het niet uitleggen, maar het was mega. Ja. Mega, echt. En de hemel werd opengetrokken, hè? Precies op de dag dat het nodig was. Ja, daar geloven wij natuurlijk echt in. Ja. Nou, het is me gewoon gebeurd. Hey, het is vandaag de grote finale. Ja. Ik voel de spanning hier achter mij bij de deelnemers. Ik voel hem eigenlijk overal ook bij jullie. Want zometeen gaan we bekendmaken wat de voorlopige tussenstand is van de opbrengst van Team Westland. Hoe is dat dan voor jullie? Hoe zenuwachtig zijn jullie daarvoor? Nou ja, op zich valt dat nogal mee. Kijk, zijn die heel relaxed? Ja. Ik geloof er niks van, Dirk. Ja, ik wel. Ja. Nee, want het gaat op een gegeven moment. Kijk, je kan ieder jaar wel meer en meer en meer willen. Maar het moet goed kloppen. En ja. Als het dan eens een keer wat minder is. Dan moet je daar ook niet. Dus ik verwacht wel. Ik weet natuurlijk wat het bedrag is. Maar voor de rest. Kan ik er niet verder over uitweiden. Misschien een beetje diplomatiek. Ik zie voor het eerst deze week je neus groeien. Maar wat je eigenlijk zegt, Dirk, is van. Laten we vooral blij zijn met ieder euro die op de check staat. Want uiteindelijk gaat ieder euro het verschil maken. René en Dirk, we gaan langzaam toe naar die grote finale. Want de spanning is zichtbaar voelbaar, ook bij jullie, toch wel. We gaan toe naar de laatste onderdelen van dit programma. En dan gaan we die check omhoog houden. En ik ben zo benieuwd. Zometeen komen we jullie terug. Maar eerst wil ik heel graag het slotwoord geven in dat opzicht. Aan de man die voor ons perfecte columns heeft verzorgd de afgelopen week. Die gelukkig zijn kleren weer aan heeft, maar wel zijn rode sjaal. Het is de laatste column voor deze week van Alfons de Wit. Vandaag de laatste dag van Team Westland op camping Les Trois Vallées in Argelès-Gazost. Op de dag dat het leven gevierd wordt, heersen andere emoties dan op de dag van gisteren.
Wel beschouwd hebben de deelnemers aan deze lustrumeditie een kleine week in de hemel vertoefd. Anders dan in het bestaan van alle dag moest niets, mocht alles. Anders dan normaal had niemand haast. Was er tijd om ervaringen en emoties met elkaar te delen. Jong en oud namen de tijd voor elkaar, luisterden naar elkaar, voerden soms diepgaande gesprekken, lachten en huilden met elkaar. Aanwezige politici en een kandidaat-politicus grapten vriendschappelijk met elkaar. Team Westland vormde 6 dagen lang een modelsamenleving. Een gemeenschap zoals de gemeenschap er eigenlijk zou moeten uitzien. Morgen dan keert iedereen weer huiswaarts en elke deelnemer gaat terug in het dagelijks bestaan. In de sleur van alle dag. Maandag nemen we onze plaats weer in de tredmolen. Is er nog net ruimte voor een vluchtdag morgen? Niet meer, want we moeten door. Staan op hete kolen als een vage kennis ons op straat aanspreekt. Want vandaag moeten we nog zoveel. Naast het gigantische bedrag waarvoor iedereen keihard heeft gefietst, gewandeld en gefeest, ligt de winst ook in de unieke sfeer die hier 6 dagen heeft geheerst. Als we het leven echt willen vieren, dan moeten we deze sfeer meenemen naar huis en haar importeren in onze leefomgeving. Dan maken we de Westlandse samenleving nog mooier en socialer dan ze al is. Mooi gesproken, ja. En een terecht applaus. Dankjewel, Alfons. En laten we deze sfeer inderdaad meenemen naar het Westland. En we gaan toe werken naar het hoogtepunt van de avond. Maar eerst, en ook daar kijk ik enorm naar uit, het slotlied van de dames die zich afgelopen week er letterlijk in de naad hebben gewerkt om iedere dag het beste lied voor ons te verzorgen. Het slotlied voor vandaag is voor Spruit en Opperman. Frankrijk, dat was het. De week zit erop. Dag 5, dus we maken de balans even op. 1000 krentenbollen kan geen koeken meer zien. 500 bananen en een biertje of 10. En een hit op tv en een dijk van een chef. En een kei die van boven meekijkt. In een week zo toch heel wat bereikt. Met je schoenen vol moed kwam jij op de top aan. En dat uitzicht op die berg verlicht het uitzicht op morgen dus ga. 'S Ochtends de angst dat ons naast je bed staat. En nachtmerries dat op zijn kubus jou raakt. Bijzonder hoe snel je hier iedereen kent. Maar benieuwd of je thuis zonder vest wordt herkend. En die Fransen die zijn maar wat blij dat we gaan. Die lompe tuinders willen zij hier nooit meer. Over 8 maanden zijn we hier weer. Kracht je ontviel, ben jij door blijven gaan. Met je schoenen vol moed kwam jij op de top aan. En dat uitzicht op die berg verlicht het uitzicht op morgen. Dus ga maar weer mee volgend jaar. Wow! Ja, kijk hier! Spruit en Opperman! Ja. Een terechte staande ovatie voor deze toppers. Wat was het weer een mooi lied. En over 8 maanden zijn we weer. Ik durf het bijna niet te vragen, maar hebben jullie al iets in de agenda staan? We zijn al klaar, joh. We zijn al klaar? Oké. Okay. Er staat wel iets over een Tourmalet in de agenda. Ik zou het fantastisch vinden. Wat ben ik blij dat jullie waren. Dankjewel, Spruit en Opperman. Ja, dames en heren, en dan is dit het moment. En daar heb ik jullie ook bij nodig. En we gaan zo ook Ronnie Ronaldo erbij halen. Maar ik ga ook Dirk Huis en René Beukers op het podium vragen. Want, dames en heren, het is tijd voor de grote finale.
De afgelopen anderhalf jaar is er ongelooflijk veel energie in werk verzet door alle deelnemers. Er zijn acties georganiseerd, er zijn van allerlei activiteiten ondernomen om maar zoveel mogelijk geld in te zamelen. En daarmee voor eens en voor altijd die verschrikkelijke ziekte de wereld uit te helpen. En dit is het moment waar iedereen ook anderhalf jaar lang naar uit heeft gekeken. We gaan bekendmaken wat de voorlopige tussenstand is, want het is een voorlopige tussenstand van Team Westland 2021. Ik ben zo benieuwd. Dames en heren in de zaal, zijn we er klaar voor? Ik durf het bijna niet te vragen. Ik ga het vragen aan René Dirkhuis. Wat is de voorlopige tussenstand van Team Westland 2021? Het is een bedrag van... Oh! Wow! 937.000 euro, dames en heren! Oh! Welcome to the wind. Come to the rain. Though you dream we've touched of hope. Welcome, welcome, with hope in your heart, and you never walk alone. Okay, jongens, volle borst gaan we. You never walk alone. One more time, come on. Ja, dit is echt niet normaal. 937.000 euro door al de inspanning van al die deelnemers. Fantastisch. Je hoort het hier. Wat een ongelofelijke week. Dank u wel voor het kijken. We hopen dat jullie genoten hebben. En wij gaan hier nog even door en gaan ons opmaken voor de editie van 2022. We gaan nog één keer vieren dat al deze toppers 937.000 euro voor elkaar hebben gegeven. Tot volgend jaar! You never...